allemaal, welkom op mijn YouTube-kanaal. En deze Q&A gaat over mij en vragen over mij. Je kan op mijn Instagram-account me volgen en dan kan je een leuke positieve berichtje neerzetten en ik inspireer je ook. Ik hoop je te inspireren vooral. En we gaan de Q&A beginnen. Als ik naar beneden kijk, dan moet ik even oplezen wat er staat hoor, dus we gaan het niet verkeerd. Q&A vragen. Vraag 1. Naar welk muziek luister je? Nou, ik luister vaak naar muziek. Ik hou van verschillende soorten muziek. Ik vind muziek van Britney Spears leuk. Ik leg dan wel een bepaalde teksten, maar niet alle teksten van muziek vind ik goed of vind ik niet. Vind ik de boodschap niet. Dat denk ik van. Maar vaak doe ik achter de muziek 432HZ. Dat is hertz. Frequency. En doe ik bij Mariah Carey bijvoorbeeld van Obsess of You Belong Together. En doe ik die nummers erachter. En dat heeft dan een positieve werking op je lichaam en noem maar op. En ik luister ook wel naar muziek wat de ziel inspireert. Zoals Spiritual Tony. Die kan je opzoeken. Die maakt echt hele mooie muziek. Dat ik denk van, het raakt mijn ziel erg. Dat vind ik mooi. Dat is een kracht. Dat is een gaaf. Als je iemand zijn ziel kan raken met je muziek. En daar luister ik naar. Ik luister ook naar spirituele muziek. Of naar opera. Echt dat. Dat vind ik mooi. En het verschilt bij mij per dag. Pianomuziek. De ene keer luister ik daarnaar. De andere keer luister ik daarnaar. Ik hou van best wel veel muziek. Dus ik luister nu heel veel love songs. En dat is wat ik nu al luister, mijn lievelingsmuziek. Vraag 2. Wat voor sport doe ik allemaal? Nou ja, het verschilt per keer. Een keer doe ik Zumba, de andere keer doe ik elke dag ga ik wel op trampoline sporten. Een half kwartiertje. En ik doe yoga 's ochtends en 's avonds om te stretchen en te relaxen. Als het dan niet lukt, of zal iemand komen bij me langs of visite, dan doe ik de volgende dag. Haal ik het in, ga ik sporten en schoonmaken. Dat zie ik ook als een soort van sport, dat doe ik ook wel. En dat is voor sport wat ik allemaal doe. En wandelen natuurlijk, ik wandel heel veel. En wandelen, fietsen, dus dat allemaal sporten. Ja, dat doe ik allemaal. Vraag 3. Welke kleur is mijn echte haarkleur? Zoals je ziet heb ik een pruik op van Wick. En mijn echte haarkleur is zwart. Echt zwart. Want ik heb ook blonde plukjes. En ik heb ook een beetje bruin goud plukjes. Moet je maar zien. Mijn echte haarkleur is zwart. Vraag 4. Wat is mijn echte oogkleur? Kleur van mijn oog. Bruin. Ik heb bruine ogen, een beetje bruin goud, noem ik het meestal maar bruin. Wat zou ik willen veranderen aan mezelf? Nou, ik zou mezelf wil ik niet zozeer iets veranderen. Dat is vraag 5 eigenlijk. Maar als ik aan mezelf wil veranderen, zou ik mijn bril graag weg willen. Want ik had vroeger vond ik mijn bril nooit echt mooi. Ik heb geaccepteerd. Deels geaccepteerd, want ik heb nu ben ik bezig met het filmpje van de Lange Tongue te kijken. Maar mijn bril is wat minder. Deel onzeker van ben geweest vroeger. Maar mensen zeggen dat als je een bril op hebt, dan kom je slimmer over. Dus de ene kant denk ik van, misschien is het wel een fabeltje, ik weet het niet. Vraag nummer 6. Hoe lang is mijn haar? Mijn haar is, laten we zeggen, met zo tot hier. Dus ik heb best wel middelmatig lang haar. Dus ja. Vraag 7. Hoe lang ben ik? Ik ben 1,70 meter. Ik ben best wel in de familie klein. Want de rest van mijn familie, van mijn broer en zusjes, dat schoek ik van de week van tijdens FaceTimen. Of tijdens WhatsApp het FaceTimen. Dat mijn broer was echt gewoon een school omhoog gegaan. En ik denk, hè, hij was toch iets kleiner. En ik zeg van, mijn vader van de week, toen hij hier was. Ik zeg van,
geven die kinderen te eten. Ik zeg van, ik word gewoon overgeslagen. Ik ben 1,70 meter, maar hun zijn echt, hun zijn best wel lang. Mijn broer onder mij, mijn broertje, die is best wel lang. Die is al lang. Die was als kind al best wel slank. Daarnaast dik. En dikke baby's worden vaak slank. En dat is gewoon vaak zo, niet alle baby's. Maar hij is echt lang. En mijn zusje is ook lang. En mijn broertje is ook lang. Van mijn vader, mijn nieuwe vriendin. Dus ja. Vraag 8. Welk schoenmaat heb ik? Mijn schoenmaat, oh. Ik heb best wel voor een vrouw, best wel een grote schoenmaat. En ik weet niet of er meer vrouwen zijn die zulke grote schoenmaat hebben. Mijn schoenmaat is 42. Maat 42, ja. Ligt in de mannenmaat nu, hè. Eigenlijk hadden er meer leuke schoenen moeten zijn met deze maat. Zou ik heel waarderen. Vraag 9. Waar ligt mijn roots en mijn afkomst? Mijn afkomst in dit leven, in deze, in dit leven en in dit rol wat ik heb aangenomen in dit leven, ben ik een dubbelbloedje, zo noem ik het maar. En mijn moeder is Holland, ja, dat heeft ze wel op zo'n niveau deze script aangenomen. En ze is Nederlands, zoals ze het noemen. En mijn oma is een Katwijker en een Noordwijker. Dus dat maakt mij ook wel een Katwijker en een Noordwijker deels. En ik ben geboren in Nieuw-Vennep. Mijn moeder is ook geboren in Nieuw-Vennep. Dat is wel heel grappig. Mijn vader komt uit Afrika, uit Lagos, uit Nigeria. En dus ik heb eigenlijk twee nationaliteiten. En ja. Dat is wat ik nu weet, maar ik ben gewoon de ziel. Dus ik wil me ook niet, zeg ik tegen mijn vader van de week ook, ik wil me niet identificeren met een land wat een mens gecreëerd heb. Dan moet je over nadenken. Vraag 10. Welke kleur kleding draag ik het liefst? Nou, ik ben best wel iemand die op gevoel kleding uitzoekt van oké, met deze kleur kan ik daar een intentie in doen en deze kleur kan ik dat doen. Ik soms raak roze, ik liefde aantrekken, vriendschap of andere dingetjes. En roze is altijd mijn lievelingskleur. Maar soms draag ik zwart om mezelf te beschermen tegen negatieve energie. Soms draag ik wit als ik naar een ceremonie ga. En dan wit is, heeft ook een betekenis. En soms draag ik, dat is nu, heb ik wit boven, oranje onder. En oranje heeft weer met bepaalde andere aspecten te maken. Dus ik ben best wel bewust van kleur, dat kleur een bepaalde rol speelt in gemoedstoestandigheden. Dus dat blijkt dan. En daar speel ik wel heel goed mee. Dus ik heb, ik denk roze is mijn lievelingskleur. Maar ik draag wel heel veel verschillende. Soms draag ik grijs. En dan is het gewoon een neutrale kleur van, ik weet je gewoon, dat is een neutrale kleur. Dus ik draag heel veel verschillende kleuren. Vraag 11. Draag ik veel make-up? Nou, nu heb ik wel wat make-up op, zoals je ziet. Maar ik ben geen pro-make-up, ik ben geen fan van make-up. En ik ben niet tegen make-up. Maar als je make-up aanschaft of make-up opdoet, doe het dan een beetje. En biologisch natuurlijk, dierproefvrij. En zonder chemicaliën, dat bestaat, maar het is wel prijziger. Maar daar ben ik weer wel fan van. En iedereen moet doen wat hij zelf wil. Maar ik draag geen make-up. Soms wel. Maar alleen, ik ben van de biologische make-up, laat ik zo zeggen. Dus. Draag ik mijn haar het liefst? Soms in een knotje, soms in een staartje, soms los. Vroeger wou ik het niet los doen, vroeger op school vond ik het niet fijn, tegen een bepaalde gebeurtenis. Maar ik ben niet echt een meisje, maar ik zo met mijn haar bezig ben, maar als mijn haar maar goed zit. Dan ben ik wel heel blij. Wat is mijn favoriete stad? Mijn favoriete stad is Amsterdam. Daar heb ik ook gewoond daar toen een tijdje met mijn moeder en mijn broertje. Dus Amsterdam, daar heb ik toen daar kan wonen net. Ik was altijd de gay parade, mensen aan het dansen en doen en noemen leuk. En ik was aan het zwaaien en doen. Ik was ook mijn moeder was toen tijd heel gelovig. Die zei van, nee, niet doen, dat is vies, ophouden.
En zeiden we, maar ik vond het gewoon leuk. Het was gewoon een gezellige sfeer in Amsterdam. Dus ik vond Amsterdam een leuke stad. Nog steeds. Vraag nummer 15. Waar heb ik allemaal gewoond? Heb je even? Nu verder ben ik geboren. Ik ben naar Hoofddorp gegaan met mijn ouders. Toen die tijd. Toen ging ik naar Zuid. Als ik mijn mindset opzet, krijg ik het altijd voor elkaar. En ik krijg altijd mijn zin. Dat is sowieso één ding. En ja, ik gebruik ook vaak mijn vrouwelijke charmes wel om te krijgen wat ik wil. Dat helpt altijd mee. Vond je dit nou een leuk filmpje? Like, deel, abonneer en subscribe. Blessing be.